Het maakt mij niks uit of ze er een dubbeltje of 20 cent op slaan. Ik blijf toch komen. Maar als je nou dat terras op wil voor een drankje, moet je wel flink in de buidel tasten. In vergelijking met de tijd voor corona zijn de prijzen flink gestegen in Gelderland. Ieder jaar wordt er een terrasonderzoek gedaan. En de onderzoekers die bestellen dan 2 bier, 2 fris... 2 koffie en 2 rosé. Ze onderzochten in Gelderland de steden Arnhem, Nijmegen en Apeldoorn. Nou, zo betaalde je in 2019 in Arnhem het meest, €22,75. Maar het scheelde maar weinig met de andere steden. En als we dan kijken in 2016 hoe dat was... Nou, het verschil met name in Nijmegen en Apeldoorn is het grootst. Dat scheelde €2 voor een rondje. En nu, 3 jaar later, zijn die prijzen nog meer toegenomen. Tot gemiddeld ruim €5 voor hetzelfde rondje in Arnhem. Hoe kijkt u dan, voordat u naar het terras gaat? Kijkt u dan even in de portemonnee? Nee, maar achteraf schrik ik wel altijd als ik de rekening krijg. Eerlijk gezegd, het maakt mij niks uit of ze er een dubbeltje of 20 cent op slaan. Ik blijf toch komen. Ik heb nu zelfs 2 drankjes genomen in plaats van 1. Dus niet echt, nee. Dubbel op, dus gewoon rustig. Ja, gewoon dubbel op. Geen probleem. Hier in Nijmegen is het iets goedkoper dan in Arnhem. Met gemiddeld €4 meer voor dezelfde bestelling dan in 2019. Dat blijkt uit onze steekproef. Loonkosten zijn gestegen, de inkoop is veel meer gestegen dan de prijzen eigenlijk omhoog zijn gegaan in de kroeg. We hebben overal een duppie of 2 centjes bovenop gegooid. Wat echt minimaal is, zeg maar. Menigeen zou het niet kunnen betalen. Dat weet ik ook. Maar helaas, ik heb ook 40, 45 jaar gewerkt en ik heb een heel pensioen, goed pensioen overgehouden. Maar wie in Gelderland iets goedkoper een drankje wil doen, kan terecht in de Achterhoek of in het rivierengebied. Want hier in Tiel kost een biertje rond de €2,60. Stel dat hij nou boven de €3 was, ga je dan minder drinken, denk je? Nee, daar ga ik niet minder drinken van, dan gaat hij er net zo goed erin. Dat is gewoon nog steeds prima.